We zijn met beitels bezig. En kettingzagen. Kettingzagen is voor het grove werk in het begin. En daarna gaan we met beitels en makita's en boormachinetjes. En mesjes. Dat. Op de boulevard van Scheveningen strijden 20 teams om de veelbegeerde titel van het Nederlands kampioenschap ijssculpturen. En de Rotterdamse kunstenares Ludo Roders is er eigenlijk per toeval ingerold. Ik was afgestudeerd in schilderen, eigenlijk heel erg 2D gericht. En toen vroeg ze, doe je wil een keer meedoen met de zandsculptuur in Scheveningen? En toen zei ik, ja leuk. En zo van het een kwam het ander, wil je een keer mee naar San Diego, wil je een keer dat doen? Ja leuk. En toen opeens, nou is het opeens mijn beroep en nu denk ik heel erg 3D. Ja. En in de zomer doe ik zand en in de winter sneeuw en ijs. Terwijl je zo bezig bent, staan er heel veel mensen te kijken. Heb je dat wel door? Nee, ja, nee. Als je in je sculptuur bent, heb je echt niet door. Nee. Alleen begin als je moet nadenken. Ja, dit wil je toch wel even een keertje zien. Dat is wel heel bijzonder. Ja, wat vinden jullie van al die ijssculpturen? Nou, over het algemeen vind ik hele mooie ijssculpturen. En voornamelijk deze die achter ons staat, vind ik geweldig. En zeker het kleine detail, zeg maar, van het mannetje, wat er goed in het midden staat, zeg maar, vind ik prachtig. Het NK Ice Carving is werken onder hoge druk. Want binnen een dag moet het ijssculptuur af zijn. Ja, 7 uur hebben we. Van 9 tot 4. Ja. Wauw, stress. Ja, nu begint het te komen. In het begin waren we relaxed, maar nu hebben we nog maar 3 uur. We moeten nog best wel veel doen. Ja, maar je wil wel winnen. Ja, nou vooral iets moois maken. En als we winnen is het natuurlijk, gaan we juichen, maar in principe moeten we blij zijn met onze eigen sculptuur. Ja, daar gaat het voor ons eigenlijk om.